Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er een man is aangehouden in de zaak van een overleden Dominicaanse vrouw. Gisteren heeft de politie een 52-jarige Curaçaose man aangehouden. En dat was in verband met de dood van een Dominicaanse vrouw van 76. Haar lichaam werd begin januari achter een container in de buurt Sabana Hundu gevonden. Uit onderzoek bleek dat zij bolitas had geslikt en dat was ook de reden dat ze was overleden. Er zaten 50 bolletjes met cocaïne in haar lichaam, die samen meer dan 1 kilo wogen. Het was lange tijd onduidelijk wie verantwoordelijk was voor het dumpen van het lichaam van deze oudere vrouw. Maar nu is er dus een 52-jarige man aangehouden. Hij is aangehouden in de Kaya Jan Ten en daar is ook een huiszoeking heeft daar plaatsgevonden en er zijn verschillende spullen in beslag genomen. Wijziging in hoogte minimumloon. Het parlement van Curaçao heeft donderdag het wetsvoorstel Landsverordening Jeugdminimumloon 2025 goedgekeurd. Daarmee zijn de staten akkoord gegaan met een voorstel van de fractie van Man Pin voor wat betreft het opheffen van het loonverschil tussen werknemers met een minimumloon. Daarbij ging het erom dat mensen van 18, 19 en 20 minder verdienden dan iemand van 21 jaar of ouder. Dat onrecht, zo heeft Man Pin gezegd, moest worden aangepast. En nu krijgt iedereen vanaf 18 jaar hetzelfde minimumloon als ze daadwerkelijk minimumloon krijgen. Daarbij komt dat 16, 17-jarigen minder verdienen. Dat verschil is nu 65%. En volgens een motie zou dat 75% van het volwassen minimumloon moeten worden. In ieder geval heeft de Man Pin-fractie lang gewerkt aan deze wetswijziging. En nu is het ook daadwerkelijk aangenomen. Nuto zegt, ik ben geen monster, dat zegt Irvin Nuto Wawu. Hij zei dat aan het eind van de marathonzitting die tegen hem was gehouden. Sinds vorige week maandag was er een rechtszaak tegen Wawu in de marinebasis Suffisant gehouden. Hij wordt onder meer beschuldigd van verschillende moorden en opdrachten tot moord, drugssmokkel, witwassen van geld en leiding geven aan een bende, de No Limit Soldiers. Hij zegt, ik ben geen heilige, ik heb dingen gedaan, daarvoor heb ik ook mijn straf uitgezeten. Maar het monster dat er nu van mij gefabriceerd wordt door het Openbaar Ministerie, daar ben ik het niet mee eens. Hij gaat waarschijnlijk weer terug naar Vught, naar de extra beveiligde inrichting. In september pas doet de rechter uitspraak. En het OM is verbolgen over aantijgingen. Het Openbaar Ministerie liet weten dat ze het niet kunnen waarderen dat volgens de advocaten van Irvin Nuto Wawu zij zaken bij elkaar hebben verzonnen. Roddel en achterklap, zo werd gezegd. Eigenlijk is er geen bewijs. En volgens het Openbaar Ministerie is daar niets van waar. Ze zijn juist heel druk bezig geweest, lange tijd, jarenlang, met het opbouwen van een deugdelijke zaak. Dus wat hun betreft is de eis van levenslang daadwerkelijk gebaseerd op zaken die gecontroleerd kunnen worden en niet op geruchten. 12 jaar voor brandstichting, dat kreeg gisteren Alfason S te horen, bekend als Sontje of Goofy uit Groot Santa Marta. De rechter legde dat op wegens poging tot moord en brandstichting. Het gaat om een zaak die plaatsvond op 1 januari van dit jaar, waarbij de verdachte een vuurwerkbom in een huis in Santa Marta gooide. Dat incident had ernstige gevolgen voor een jongetje van 11 jaar, die brandwonden van de eerste, tweede en derde graads opliep. Ook de moeder van het jongetje liep brandwonden op, terwijl andere personen in het huis hevig schrokken. Volgens de rechter, ondanks dat de verdachte het feit ontkent, zijn zijn verklaringen op meerdere punten niet consistent. Op het moment dat de verdachte deze wrededaad pleegde, was de familie thuis. En de man had moeten beseffen dat het een feestdag was en dat er mensen in huis zouden zijn. Hij had een keuken ingeslagen om de bom in het huis te gooien. Het zijn een vreselijke verhaal en volgens de rechter is het niet meer dan terecht dat hij 12 jaar de gevangenis in moet. Goofy, zoals de man heet, heeft een laag intelligentieniveau. Zelfs toen de rechter gisteren het vonnis voorlas, schudde hij het hoofd. Hij was 14 jaar geëist, maar heeft uiteindelijk 12 jaar gekregen. Ook is er een schadevergoeding aan de slachtoffers toegekend. 2 maal 50.000 gulden. En aan de andere slachtoffers 4 maal 2.500 gulden.
Celicore wil snel betaald worden. In totaal kost de schoonmaak- en opruimservice die Celicore dit jaar levert meer dan 41 miljoen gulden. En dat is meer dan de Curaçaose regering voor 2025 heeft gereserveerd. Blijkt uit een briefwisseling tussen Wesley Kook van Celicore en minister van Gezondheid, Milieu en Natuur Javier Silvania. Celicore heeft gevraagd het geld zo snel mogelijk over te maken. Dat is van essentieel belang dat de benodigde financiële middelen zo snel mogelijk ter beschikking worden gesteld, aldus Kook. En dan is er een voetganger aangereden op de Bramendiweg. In de ochtenduren gisteren zijn politieeenheden van Punda met spoed naar de Bramendiweg gegaan. Er was een melding binnengekomen dat een voertuig een voetganger had aangereden. En dat kwam omdat de man aan de kant van de weg liep toen er opeens enkele honden uit een erf kwamen. Hij schrok hiervan en snak snel de weg over. Maar ja, toen werd hij aangereden door een SUV. De auto reed een man aan, die liep een enkel blessure op en hij werd met de ambulance naar het ziekenhuis gebracht. De politie heeft de eigenaar van de honden opgedragen om de dieren voortaan binnen het erf te houden. En dan gaan we even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen in Nederland, want daar stond gisteren Riley Bart terecht. Hij zou vanuit zijn cel in de SDKK een groot deel van de moord op Peter R. de Vries hebben geregeld. Die werd vermoord in 2021. En volgens het Openbaar Ministerie in Nederland zou Bart vanuit zijn cel alles hebben geregeld. Vervoer, mensen, ook als er problemen waren met het ophalen van de auto. Alles zou hij dus gedaan hebben op zijn telefoon. Hij zou ook 5 mensen hebben die daadwerkelijk betalingen voor hem konden verrichten. Het was een zaak die in Nederland de moord op R. de Vries natuurlijk grote commotie heeft veroorzaakt. En het heeft lang geduurd voordat men tijdens het onderzoek erachter kwam dat de mastermind van deze moord in een cel in de SDKK zat. Maar hij is dit jaar opgepakt en hij is naar Nederland gebracht waar hij voorlopig vastzit. Hij was niet aanwezig bij de rechtbank gisteren. Maar het is wel duidelijk dat volgens het Openbaar Ministerie in Nederland hij nog een straf moet krijgen. Boven de straf die hij al had vanwege zijn betrokkenheid bij de Hato-shooting. Daarvoor is hij tot 20 jaar cel veroordeeld. En dan de Flamingo Luchthaven Bonaire kiest voor DINAF voor het aanleveren van een zonnepark. En daarmee wordt de luchthaven een stuk duurzamer. Dat werd gisteren bekendgemaakt. Er is een contract ondertekend met DINAF Groep voor het aanleggen van een zonnepark. En dat is een belangrijke stap voor duurzaamheid, maar ook aantrekkelijker ontwerp van de omgeving van de luchthaven. Er komen carports met zonnepanelen en er komen ook andere zaken die er allemaal voor moeten zorgen dat de luchthaven duurzamer energie kan opwekken. Veel vrolijke gezichten dus bij de luchthaven. Dan gaan we naar iets heel anders. De bekende ondernemer Wout Tieneman, al meer dan 25 jaar bezig op Curaçao.
Hij is onder meer projectmanager van BMW. Hij is eigenaar van Kunuku Aqua Resort. Hij heeft heel veel projecten in de bouw hier op Curaçao. Het is een man die niet stil kan zitten, zou je kunnen zeggen. En het is ook wel opmerkelijk dat hij nu in een programma, dat Drop-Out Resort, een belangrijke rol speelt. In dat programma komen Nederlandse jongeren tussen de 18 en de 23 naar Curaçao, naar Kunuku. Ja, om te leren, om te werken, om aan een werkend leven te wennen. Het gaat om drop-outs en volgens Wout Tieleman is het ook heel interessant om met deze jongeren te werken. Zelf was het ook niet iemand die lang op school wilde blijven zitten. Hij vertrok vroeg. Drop-out zou je kunnen noemen. Later zeer succesvol geworden, maar we zochten hem op bij Kunuku Aqua Resort en wilden weten hoe dat hele project gaat. Het toch heel bijzonder is dat een Nederlands programma Pound hier naar Curaçao komt om het op te nemen en dat een Curaçaose ondernemer daarbij ook een belangrijke rol speelt. Kijk naar het volgende interview. Wout Tieleman, we zijn bij het prachtige Kunuku Aqua Resort. Dat is natuurlijk een mooie plek voor iedereen die Curaçao bezoekt en die op Curaçao woont. Maar het is af en toe ook een drop-out resort. Wat is dat precies? Ja, Oscar, goedemorgen. De Drop-Out is een programma vanuit Nederland. Wordt volgend jaar januari, februari uitgezonden op de Nederlandse zenders. En dat zijn eigenlijk 10 jongeren die hebben gestudeerd, hebben getracht gestudeerd, hebben hun diploma's net niet gehaald, wel gehaald. Hebben 70 baantjes gehad, komen niet meer aan de bak en hebben zichzelf opgegeven voor het Drop-Out Hotel. Wat betekent dat ze hier te werk gesteld worden en dat ze onder leiding van mij in ieder geval trachten om weer een beetje op het spoor te komen en ze weer een vooruitzicht hebben op een baan. Leuk, en hoe gaat het? Het is een ramp. Waarom? Nou, niet echt een ramp. Kijk, voor ons is het wel op werk, ze zijn op tijd, ze doen hun ding. En er zit natuurlijk verschrikkelijk veel begeleiding hoort erbij. En ik heb natuurlijk niet de hele dag de tijd om erachteraan te lopen. Dus ze worden onder onze managers gezet, krijgen ze opdrachten van. En die moeten ze uitvoeren. Even voor de duidelijkheid, hè. Ze zijn op tijd, ze komen. Alleen, ja, ze hebben natuurlijk ook nog wat privé-tijd. En in de privé-tijd, daar is het nog wel wat aan te sleutelen. Daar zijn ze geen boek aan het lezen? Nee, totaal niet. Totaal niet. Maar de bedoeling is dat ze werkend leren, dat ze leren hoe het is om hier iets op te bouwen? Nou, we hebben er natuurlijk een beetje over nagedacht. Hè. Ik heb vroeger hetzelfde meegemaakt. Je bent ook een drop-out? Eigenlijk letterlijk en figuurlijk. Ik was iemand met 15 werd van school gestuurd. Had 2 hele lieve ouders. Maar ja, die waren het natuurlijk helemaal niet mee eens dat ik niet meer naar school wilde. Nee. Dus dan, wat ga je dan doen? Dan had je een leerproces volgens mij van 2 dagen, 3 dagen. Had je natuurlijk ook geen zin in, want ik wilde gewoon werken, ik wilde geld verdienen. En ik wilde vooral dat geld weer uitgeven. Ja. En ik wilde vooral dat geld uitgeven voordat ik het verdiend had. Dat doe je als je jeugd bent. Herkenbaar. Ja, voor heel veel mensen. Alleen, ik was natuurlijk 14, 15 en zij zijn allemaal rond de 20 jaar. Ja. En die zitten op hetzelfde plaatsje. En wat er natuurlijk vooral aan de hand is in Europa, Nederland. Wij zijn wel bedrijven, in al mijn bedrijven, dat weet je, wij geven altijd wel iemand een kans. Ja. We kijken niet, heb jij HTS, MBO, als jij gewoon bereid bent om te willen werken, dan hebben wij altijd wel een plaatsje voor je. Ja. En dat was de doelstelling van dit programma, van laten we starten, laten we beginnen waar iedereen begint, laten we kijken of je het volhoudt en geef ook vooral aan wat van jezelf leuk om te doen voor een langdurige tijd. Want allemaal hebben ze natuurlijk wel een baantje gehad, een maand, 2 weken, 3 weken, een half jaar. Maar bij verveling, de drop-out, ik moet niet de woorden denk ik gebruiken van autistisch of dat soort zaken. De concentratiespannen is soms niet altijd even lang. Ja precies, weet je, we vinden gewoon alles maar nu leuk en dan ja. willen we iets nieuws doen. Ja. En dat zie je vooral bij deze jongeren. Maar denk je dat het een succes wordt? Nou, mijn doel wel. Weet je, we hebben er 10 en ons doel is dat er in ieder geval 3 klaargemaakt worden voor een baan hier. Mochten ze dat willen. Ja. En laat ze groeien, dat is ons doel. En ze leren er ook van natuurlijk. Absoluut, dus dat is ook de bedoeling. We laten ze ook diverse dingen doen. Hè. Ja. Het is niet alleen van, joh, we gaan de straat vegen. Nee, ze lopen mee in de F&B, ze lopen mee in de receptie, ze lopen eigenlijk in alle processen van het hotel mee. En herken je iets van jezelf in deze jongeren? Bij heel veel wel, ja. Ja, het begint met als je aangeeft op een rustige manier. Ik heb nu 2 keer tegen de baas gezegd dat ik het niet leuk vind. Dan is het voor die persoon, heb je dan al aangegeven, ik ben er klaar mee. Ja. Heel veel mensen snappen dat niet. Ik snap dat wel. Want de derde keer dan gaat het op tilt en dan lopen ze weg. Ja. Dus je moet er een beetje voor zijn. Geef ze andere dingen te doen. Regelmatig een stukje verantwoordelijkheid geven.
Want er wordt natuurlijk vaak gezegd, je kan het niet, je wil het niet of dat soort uitspraken. Maar dat is het niet altijd. Geef ze gewoon een beetje vrijheid. Ik vind het een mooi project en ik vind het mooi dat je eraan meewerkt. En ja, we gaan het allemaal kijken als het op televisie is natuurlijk. Maar het geeft wel aan dat je op verschillende manieren bezig bent hiermee. Dus dat vind ik hartstikke goed. Dankjewel en we gaan er vooral mee door. Hè? En dat geldt ook in het echte leven. Dit gebeurt ook in het echt. Ja. Er komen gewoon heel veel jongeren hier die willen een kans, die krijgen een kans. En het is vooral aan hun om zichzelf te laten zien van wat kunnen ze wel en wat willen ze wel en wat kunnen ze niet. Dat is wat we doen. Ligt uiteindelijk aan jezelf. Precies, helemaal. En dan gaan we naar internationaal nieuws. Amerika en Colombia escaleren hun diplomatieke spanningen met het terugroepen van hun vertegenwoordigers. De regeringen van Amerika en Colombia hebben gisteren hun hoogste diplomatieke vertegenwoordigers voor overleg teruggeroepen. Het is een nieuw hoofdstuk in de steeds slechter wordende relatie tussen beide landen. Historisch waren het bondgenoten, maar dat is helemaal weg. En Washington nam het voortouw door dringend overleg aan te vragen met de zaakgelastigde van de VS in Bogota. Dat is John McNamara. En die was niet zo lang geleden hier nog op Curaçao werkzaam. Maar het gaat om een situatie waarbij Amerika en Colombia steeds verder tegenover elkaar komen staan. Er wordt nu gesproken over een relatie die zich op een historisch dieptepunt vindt. En het gaat onder meer om botsingen tussen president Petro van Colombia en Donald Trump van Amerika. Over de uitzetting van migranten en een oplopende handelsoorlog. We houden de zaak voor u in de gaten en kijken hoe zich dit verder ontwikkelt. Net zoals we al het nieuws hier in de omgeving voor u in de gaten houden. Dat doen we graag en ik hoop dat u blijft kijken. Tot de volgende keer. Beste dag.